Goeiedag, dames en heren, hier ben ik weer, Greet, met de nieuwste Vasseloven slager. We gaan de bloemenboete zetten. We gaan de bloemenboete zetten, want er zit niks anders op. We krijgen knollen voor citroenen, economie zit in het sloop. De Floriade kost miljoenen, 5 ton voor bek en stek. Zo kan ik ook regeren, we gaan over roze en nek. Over roze en nek. Investeren in de toekomst klinkt natuurlijk duchtig goed. Het geld moet wel terugkomen, anders stormen in het brood. Wat zie ik nu gebeuren, dat kan toch zomaar niet. De verliezen voor de burger en de winst voor de proleet. We gaan de bloemenboete zetten, want er zit niks anders op. We krijgen knollen voor citroenen, de economie zit in het sloop. De Floriade kost miljoenen, 5 ton voor bek en stek. Zo kan ik ook regeren, we gaan over roze en nek. Over roze en nek, over roze en nek, over roze nek. Wie lang moet dit gaan duren? Het is iedere keer weer gat. Met mooie plaatjes en prognoses maken de graaiers ons budget. Ze graaien met de dikke buurt in onze zakjes voor het geld. En als het er dan gaat van ze is, dan zijn de heren zeer ontsteld. Bakken vol met geld, her ik rond je snel. Kassa! We gaan de bloemenboete zetten, want er zit niks anders op. We krijgen knollen voor citroenen, economie zit in het sloop. De Floriade kost miljoenen, 5 ton voor bek en stek. Maar zo kan ik ook regeren, we gaan over roze en nek. Over roze en nek. Het wordt tijd om met ons allen eens te kijken wat te doen. Ik stond toch niet voor niks te blaren hier aan de microfoon. Weg met die lullers die alleen maar denken aan de winst. De bloemenboete zit er gewoon, ik lever met de prins. Lever met de prins. We gaan de bloemenboete zitten, want er zit niks anders op. We krijgen knollen voor citroenen, economie zit in het sloop. De Floriade kost miljoenen, 5 ton voor bek en stek. Zo kan ik ook regeren, we gaan over roze en nek. Over roze en nek, over roze en nek. Zo, dat is echt leuven, dat is verschrikkelijk. Wat ze mij toch niet allemaal gemaakt hebben met die Floriade. Al die miljoenen, dus zo een kopstoot verdienen. En als ze geen kopstoot verdient, dan gun ik die al een onkruid van de wereld. Dat ze maar eens leert wat werken op het landjes. Gewoon met de huid uittrekken in Krom. En dan ergens anders neerzitten. Maar niet hier in ons schoon Limburg. Alaf.